Muziekkwartier. Hallo allemaal, welkom bij les 5 van Muziekkwartier van de Limburgse Koorschool. Vandaag gaan we meer leren over ritme en melodie. Pak je werkblad erbij en dan gaan we van start. Hier zie je een hele bijzondere tekening. Dit is een grafische notatie. En dit is een grafische notatie van de muziek van Haydn. Haydn heeft een stuk geschreven met de naam Surprise Symphony. En je zult het zo meteen zien, met deze grafische notatie kun je de muziek helemaal volgen. Ik doe het een keertje voor en daarna kun je zelf meedoen, want de grafische notatie staat ook op het werkblad. Oké, ik doe het een keertje voor. Oké, tot hier. Nu mag je met mij mee gaan doen. Ik zet de muziek weer vanaf het begin aan en je volgt met je vingers elke beweging van de tekening. Zoals je misschien wel hebt gemerkt, heb ik sommige stukjes 2 keer gedaan. Dat doe ik vanwege het herhalingsteken. Het betekent dat je 2 keer dat stukje moet doen. Dus je gaat terug naar het andere herhalingsteken. En hier zie je er nog eentje. En hier ook. Heb je het werkblad bij de hand? Dan ga ik de muziek starten. Terug naar het begin. Wauw, dat ging supergoed. Goed gedaan. Nu kunnen we de muziek ook volgen op een andere manier, namelijk met ritmenotatie. Lees de ritmes op de kaartjes. Ta di ta di ta di ta. Ta di ta di ta di ta. Ta di ta di ta di ta. Ta di ta di ta ta. En hier zie je weer het herhalingsteken. Dit kun je al meteen invullen op het werkblad. De naam van dit teken. Het herhalingsteken. Ik denk dat we er klaar voor zijn om dit samen met de muziek te doen. Tijdens het luisteren zeg je de ritmenamen hardop. Ta di ta di ta di ta. Ta di ta di ta di ta. Ta di ta di ta di ta. Ta di ta di ta. Ta. Herhaal. Ta di ta di ta di ta. Ta di ta di ta di
ta di ta di ta di ta di ta di ta ta di ta di ta di ta ta di ta di ta di ta. Herhaal. Ta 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 di ta di ta di ta di ta di ta ta di ta di ta di ta ta di ta di ta di ta. Goed gedaan! Lees het ritme nog een keer. Ta di ta di ta di ta. Ik wil koffie, ik wil thee. Hey, daar, we kennen een liedje met dit ritme. Laten we het een keertje zingen. En tap de hartslag mee op je knieën. Komt-ie. Ik wil koffie, ik wil thee. Vang de bal en doe maar mee. 1, 2, 3 en wissel. 4, 5, 6 en wissel. 7, 8, 9 en wissel. 10 en nog een keer. Zing maar mee. Ik wil koffie, ik wil thee. Vang de bal en doe maar mee. 1, 2, 3 en wissel. 4, 5, 6 en wissel. 7, 8, 9 en wissel. 10 en nog een keer. Dit liedje is een goed voorbeeld van ritme en melodie dat samenkomt. In de eerste 2 zinnen zingen we natuurlijk de melodie. En het laatste stukje is gesproken. Dus dan hebben we alleen ritme. Laten we eens even focussen op die 2 eerste zinnen. En doe maar eens mee op je hoofd en op je schouders. Ik wil koffie, ik wil thee. Vang de bal en doe maar mee. Weet je de zangnamen nog die we vorige keer hadden geleerd? Hoog was ook wel zo en laag was mi. Zing maar mee. So, so, mi, mi. So, so, mi. So, so, mi, mi. So, so, mi. We hadden ook handgebaren geleerd. Weet je die van zo nog? Doe maar voor. Alsof je een selfie maakt van jezelf. En dit is zo en wat is dan mi? Op de tafel. Zo en mi. Doe maar mee. So, so, mi, mi. So, so, mi. So, so, mi, mi. So, so, mi. Goed gedaan. Om het ritme en de melodie goed te kunnen lezen van dit liedje, moeten we het samenvoegen. En dat ziet er zo uit. Voor het gemak schrijven we alleen de eerste letter van de zangnaam onder de noot. Dus de S van so en de M van mi. Kun je dit liedje eens lezen? Komt-ie aan. So, so, mi, mi. So, so, mi. Nu met de handgebaren erbij. Komt-ie aan. So, so, mi, mi. So, so, mi. Op het werkblad zie je het hele liedje van Ik wil koffie, ik wil thee. Zing de zangnamen terwijl je het ritme klapt. Succes! Zing mij na. Ik wil koffie, ik wil thee. So, so, mi, mi, so, so, mi. Appelboom, appelboom. So, so, mi, so, so, mi. Lieve zoute zee.
het werkblad zie je een aantal van deze zinnetjes staan. Schrijf de zangnamen onder de tekst. Zing vervolgens elk stukje tekst en gebruik de handgebaren erbij. Zoals we net deden. Succes! Heb je je theedoek klaar? Komt-ie aan. Lieve zoute zee, neem de golven met je mee. Hoge golven, zwem omlaag. Wie van ons krijgt een vraag? Leg de theedoek aan de kant en beweeg maar mee. Komt-ie aan, lieve zoute zee. Neem de golven met je mee. Hoge golven, zwem omlaag. Wie van ons krijgt de vraag? Zing maar met de zangnamen. We doen het heel langzaam. So and it is me. Komt-ie aan. So me. So me. So me. Me. So me. So me. Me. So me. So me. So me. In plaats van het tikken op ons hoofd en onze schouders gaan we nu onze handgebaren erbij gebruiken. Komt-ie aan. So me. So me. So me. Me. So me. So me. Me. So me. So me. So me. Goed gedaan! Op het werkblad zie je het hele liedje staan. Schrijf nu de zangnamen onder de tekst. Zing vervolgens het liedje, klap het ritme en zing de zangnamen. Zing dan nog een keer het liedje met de handgebaren en de zangnamen. Succes! Het is tijd voor een nieuw lied. En dit lied is een Spaans lied. Laten we eerst eens even de zangnamen lezen van dit liedje. Komt-ie aan. So, mi, mi, so, mi, mi. Kun je je handgebaren eens laten zien? Komt-ie aan. So, mi, mi, so, mi, mi. Goed zo, er is nog een tweede stukje. Kijken of dat lukt. Lees het eerst een keertje met je denkstem en gebruik daarbij je handgebaren. Komt-ie aan. Mi. Zing hardop. Komt-ie aan. So, mi, mi, so, mi. Nog een keer. So, mi, mi, so, mi. Het is tijd om de Spaanse tekst te gaan leren. En daarvoor heb je 2 stokjes of 2 pennen of 2 potloden nodig. Pak ze maar snel. De Spaanse tekst gaat als volgt. Tik maar mee met de hartslag. Pala, palita, palote, paletroque. Pala, palita, palote, paletroque. Zing maar na. Pala, palita. Pala, palita. Pala, palita, palote. Komt-ie aan. Nog een keer. Pala, palita, palote. Jullie. Oké, nu helemaal. Pala, palita, palote.
Nog een keer. Pala, palita, palotte, palitroke. Lees maar mee. Pala, palita, palotte, palitroke. Je zult je nu wel afvragen, wat betekent dit nou? Ik heb geen idee. Waarschijnlijk is het een tongtwister. En dat betekent dat je allemaal woordjes moet zeggen achter elkaar die heel veel op elkaar lijken. Ja? Dus geen wonder dat het even oefenen is. Heb je je stokjes klaar? Ik doe hem een keertje voor. Pala, palita, palotte, palitroke. Nog een keer. Pala, palita, palotte, palitroke. Ik ga hem een keer heel langzaam doen. Je begint met beide stokjes in je hand. En op het woord pa tik je de 2 stokjes tegen elkaar. Dus 1. Leg neer op de tafel en pak met gekruiste armen. Totdat je ze weer in je hand hebt, zodat je nog een keer kan tikken. Weer op de tafel en pak. Dus dit is wat je eigenlijk de hele tijd doet. Doe maar mee. Dus tik, tafel, pak. Tik, tafel, pak. Tik, tafel, pak. Tik, tafel, pak. Laten we dat eens proberen. En dan komt er dadelijk nog een extra dingetje bij. Ik ga zingen en jullie doen de stokjes. Komt-ie aan. Pala, palita, palotte, palitroke. Nog een keer. Pala, palita, palotte, palitroke. Je zag al, ik twijfelde een beetje, want op het woord palotte tikken we niet 1 keer, maar 2 keer. Dus lotte. Ja? Komt-ie aan, heel langzaam. Pala, palita, palotte, palitroke. Nog een keer. Pala, palita, palotte, palitroke. Hoe gaat die thuis? Laten we het nog een keertje doen, ietsje sneller. Komt-ie aan. Pala, palita, palotte, palitroke. Nog een beetje sneller. Pala, palita, palotte, palitroke. Kun jij hem nog sneller? Ik ben benieuwd. Komt-ie aan. Pala, palita, palotte, palitroke. Nou, dat ging bij mij nog niet helemaal vlekkeloos, maar misschien bij jou wel. Ik ben benieuwd. Oké, dit was het nieuwe liedje voor deze week. En dit was ook meteen les 5 van Muziekkwartier van de Limburgse Korschool. Neem je werkblad weer mee naar de repetitie en dan zie ik je de volgende les. Doei! Muziekkwartier.